Nou, ik zweer het je. Als Groningen straks helemaal onder water staat, nou, I don't give a fuck. Ik wil wel nog iets anders doen. Dus ik wil naar Tokio en ik wil ook nog iets anders doen. Kom ik in Groningen, man? Ja, maar dat... Het Farming Simulator 24 preview event. Ik zal je even eerlijk zeggen, ik ben in mijn leven nog nooit in Groningen geweest. Dat wist ik. Ik ben gewoon nog nooit in Groningen geweest. Dat is raar, toch? Ik ben in Sydney geweest. Ik ben in Melbourne, Singapore, Bangkok, Tokio, allemaal. Nog nooit in Groningen. Groningen is te gek, man. Ja, wat is er te gek als er in Groningen? Het heeft wel, zeg maar, enigszins wat Amsterdam leuk maakt, maar het heeft niet wat Amsterdam kut maakt. Dit is altijd het dingetje. Wat is er leuk aan Groningen? Jongens, vindt hij niet cool? Dat is niet waar, joh. Ik heb in Amsterdam gewoond, man. Er is niks leuk in Groningen. Ik ben gewoon echt bang dat er niks leuks is in Groningen. Er gaat niets boven Groningen. Ja, maar dat is dan ook zo'n niet-zeggende lege zin, is dat, ja. Hebben jullie zombies of zo? Weet je? Of een wet t-shirt competitie elke donderdagavond. In kan café, ik voor de Rode Rijker of people. Zo. Kom maar gewoon. Ik hoor geen argumenten waarom daar de volgende trip naartoe gaat. Ja, wat ik zei. We gaan naar Groningen. Nou, daar heb ik geen zin. De Groningen roadtrip. Groningen. Ja. Jullie spreken ook een raar taaltje. Ach, mijn jongen, we moesten naar zeker, mijn jongen. We kisten met die Amsterdamse gelullies ook. Ja, dat bedoel ik. Nu worden ze ogen groot. Kom maar naar Groningen, heb ik meer van dat soort prachtige maar het is alleen maar jullie spreken half Duits. Maar ik vind ook dat, het is ook weer niet Friesland. Is hij altijd zo? Friesland voel ik, hè. Friesland voel ik echt. Je moet deze man niet gaan proberen te overtuigen. Friesland voel ik. De enige reden waarom die Friesland waarschijnlijk vervoelt is omdat de afsluitdijk eraan zit, weet je. Nee, man. Maar die hebben die hele oude cultuur en die Friese vrijheid. Dat is bijna dat woord zit aan elkaar geplakt. En ja, wat doen die Groningen dan? Want ze praten allemaal zo. Welkom in Friesland. Dan kunnen we vanavond hem langskomen. Kunnen we hem skutje zien. Maar ze weten wat vrijheid is. Ja. Dat vind ik echt keihard. Ja, ik vind het goed dat Oké, Groningen zijn vrijheid. Nou, fuck it ook. Wat doet Groningen dan? Wat hebben de Groningers gedaan tegen de Spanjaarden bijvoorbeeld? Groningen heeft de Cripwalk uitgevonden. We hebben breakdance uitgevonden. We hebben roofvogels. Hoe lang hebben de Groningers stand gehouden tegen de nazi's in de Tweede Wereldoorlog? Ja, niet. Dat bedoel ik. Nee, Rotterdammers hebben fucking 5 dagen lang gevochten daar op die brug. Waar vluchten al de naties heen aan het einde van de Tweede Wereldoorlog? Naar Groningen. Gasvrijheid, man. Kom op. Ja, jullie hebben wel gasvelden, dat is waar. Ja. Gasvrijheid. Ja, zet die fucking gaskraan aan, want ik heb het gewoon koud thuis, kan ik je eerlijk vertellen. Zo, maar echt. Ja. Ja. Groningen. Deze week, en nu ben ik depressief. Groningen zijn echt de meest egocentrische mensen van Nederland. Dat kunnen we nu wel gewoon bevestigen. Ja, daarom, toch? Weet je. Dan kunnen ze een keertje een gebaar maken naar Nederland en wat krijg je? De middelvinger is ook een gebaar. Denk alleen maar aan zichzelf. En al die fucking arme gezinnen in heel Nederland die energierekening niet meer kunnen betalen. Allemaal jullie schuld. Dit moet stoppen. Allemaal jullie schuld. Nou, ik zweer het je. Als Groningen straks helemaal onder water staat, nou... I don't give a fuck. Oh, jij moet eerder hier komen. Fuck man. Het gaat echt niet goed, hoor. Oké, een beetje onder water, dan niet helemaal. Leave Britney out of this. Leave Groningen out of this, man. En konden jullie niet een originele naam verzinnen voor die stad? Dat is toch raar? Waarom heet de provincie hetzelfde als de stad? Dat als Amsterdammers is dat de schuld van de stad of de provincie? Ja, maar als Amsterdammers dat doen, als ze de heel Nederland Amsterdam noemen, dan wordt iedereen boos en de arrogantie. In Amsterdam maar in Groningen is dat soort van... Ja, nee, in dat Amsterdam ook, wonen alleen maar boeren en die gaan ineens sjouw praten, de wonen sjepaar. Uit Groningen komen ze inderdaad. Zijn ze ineens Ajaxiden. We hebben nog authentiek volk wat daar vandaan komt. Ik weet niet wat daar is. Misschien moet ik een keer naartoe. Ik hou trouwens ook van Amsterdam. Mag gezegd worden. Ja, Amsterdam is lachen. Ja, is leuk. Elke straat ook een Argentinian steakhouse, een coffeeshop en hetzelfde kroegje. Ja. Ja, nee, inderdaad, dat is waar. Ja.